Wij gaan een verhaal vertellen. Jawel. Wij gaan op restaurant. In Gent. Wij zijn aan het kijken, oké, wat gaan we allemaal bestellen? We zien zo ergens staan, flatbread met hummus op. En daarachter staat tussen haakjes 1, 3, 5. Dus wij denken... 1 driehoekje, 3 driehoekjes, 5 driehoekjes. Dus wij zeggen, ja, dan doen wij er 5, hè. We willen wel We doen er dus. 2 keer zoveel, we doen er 3 keer van 5. En heeft iedereen zoveel flapjes. Ja, en die bestelling komt eerst binnen. We beginnen te eten en we zeggen dan direct van, goh, dat is precies wel meer dan we hadden gedacht. Zonder zever, 5 minuten daarna nog 3 borden erbij. Die tafel stond vol met flappetjes. Maar die bleven komen. Die bleef 5 minuten daarna weer 3 borden. Wij ook tegen die mensen van, ja, dit is niet wat wij nodig hadden. Die zijn super vriendelijk geweest. We hebben dat ook niet moeten betalen. Wij lopen buiten en plots valt onze frank. Dat was de allergielijst. Dus de 1, de 3 en de 5 stonden zo voor gluten, zuivel of wat dan ook. En niet voor het aantal spiesjes. Zo erg. Eindstand hadden wij 75 flatbreads besteld. 75